Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. Martin Hazebos zit hier namens de Bond van Wapenbroeders. Misschien kun je jezelf even kort voorstellen. Ja, mijn naam is Martin Hazebos. Ik ben 42 jaar beroepsmilitair geweest. En sinds 1 april heb ik de dienst verlaten. En sinds vorig jaar, oktober, ben ik voorzitter van de Bond van Wapenbroeders afdeling Roermond en Venlo. Ja. En dat is ook de reden dat je hier zit. Die afdeling die bestaat 40 jaar. Maar voordat we daarop inzoomen, misschien is het goed om even uit te leggen wat de bond is en wie er lid van zijn. Ja, de Bond van Wapenbroeders is een vereniging voor ex-militairen. Dat kunnen beroeps- en dienstplichtigen zijn. Het is ook een vereniging voor burgers die bij burgermedewerkers die bij Defensie hebben gewerkt. Dus we zijn vrij breed, zeg maar. We zijn geen veteranenvereniging. Maar we hebben wel veteranen die lid zijn bij ons. Want elke veteraan is natuurlijk een militair, maar niet iedere militair is een veteraan. Ja. En we zijn een sociale vereniging die een aantal dingen organiseert. Een stukje saamhorigheid erin. We kijken uit naar elkaar. We hebben ook in dit geval, als er behoefte is aan ondersteuning, doen we dat. We organiseren een groot aantal dingen per jaar. Ik weet niet of je daar iets van wil weten, maar dat... Ja, jullie zijn heel actief, hè? Veel activiteiten, toch? Ja, we hebben heel veel activiteiten. Zo organiseren wij 8 keer per jaar doen we beugelen. Dat is voor onze wat oudere leden. Maar we doen ook 8 keer per jaar schieten in Zalmen. Hier doen we. Schietbaan. Ja, op de schietbaan bij DES, zeg maar, bij het sportpark van DES. We doen er meer. We doen Veteraan Verteld. Schuine themalezingen, maar die staan open voor iedereen. Dus ook al de 2 items die ik net benoemde, staan ook open voor iedereen. Dus niet alleen voor onze leden, maar ook mensen die geïnteresseerd zijn in onze bond, die misschien wel lid willen worden, kunnen ook deelnemen aan die evenementen. Veteraan Vertelt, schuine themalezingen, dat kan een veteraan zijn die vertelt. Nou, we hebben hier een veteraan naast ons zitten die dit jaar nog een verhaal heeft verteld over zijn uitzending naar Slowakije. Wil van der Boom, hartelijk welkom. Je bent hier ook om te vertellen onder meer over de Veteranendag. Daar gaan we het zo meteen over hebben. Dus, maar goed, jij bent ook lid van de Bond van Wapenbroeders. Nee, ik ben niet lid van de Bond van Wapenbroeders wat dat betreft. Ik ben nog gewoon actief militair. Ja. En ik ben puur bij de Limburgse Veteranendag als secretaris zeg maar werkzaam betrokken, inderdaad. Oké. Ja. Nou, daar komen we zo meteen even op. Ja. De Bond van Wapenbroeders, de afdeling van Roermond en Venlo bestaat 40 jaar. Het is een van de grootste en meest actieve in Nederland, heb ik begrepen. Ja, nee, dat klopt. Dit jaar ons 40 jaar bestaan gevierd. Ongeveer een week of 3 geleden een mooie boottocht gemaakt vanuit Maasbracht. Ja. En we hadden toch 70 deelnemers daaraan. En we proberen ook te faciliteren. Dus ik noemde net al een aantal dingen die we organiseren. Maar we organiseren ook deelname aan herdenkingen hier in de omgeving. Maar ook in België en zelfs ook in Duitsland. We organiseren een zomerbarbecue. Nou ja, en zo zijn er nog een aantal dingen die wij... Battlefield Tours organiseren wij ook, voor onze leden. Dat zijn eigenlijk tochten naar historische slagvelden. Ja, historische slagvelden waar wij iemand inhuren die daar vertelt wat er op die plaats gebeurt. Dus de interessante sites gaan we langs. Dus vanuit professionele interesse is dat natuurlijk interessant. Ja. Zeker, maar ook gewoon vanuit historie gezien. Want nogmaals, wij proberen ook, zowel met de themalezing Veteraan Verteld, maar ook met onze Battlefield Tours, ook zoveel mogelijk gewoon inwoners van Roermond erbij te betrekken. Dus ook, alleen die zijn dan bij ons, kunnen geen lid worden, maar we hebben ze wel graag mee om ook dat stukje over te dragen aan de inwoners van Roermond in dit geval. Waarom is dat zo belangrijk? Nou, de bewustzijn van, we leven nu allemaal in vrede en vrijheid en dat is natuurlijk een hele tijd goed gegaan, maar we zijn nu toch wel weer met de oorlog in de Oekraïne, komt het opeens toch weer heel dichtbij. Dat we ons toch wel blijven realiseren dat vrijheid niet vanzelfsprekend is. Ja. We hebben een tijdje lang natuurlijk gehad, helaas, dat de financiële middelen voor onze defensie
behoorlijk naar beneden zijn gestuurd. Teruggeschroefd, ja. Er gingen toch wel vrij dramatische verhalen rond een paar jaar geleden over soldaten die pief paf poef moesten zeggen en andere zaken die zelf hun schoenen vochten, zag ik voorbij komen. Nou ja, dat pief paf poef, daar zal ik niet verder over ingaan. Hè. Nee. Kijk, het zijn altijd... Maar goed, in het algemene zin geeft u aan, het was, het had niet de aandacht die het misschien zou moeten hebben. Nou, En die de financiën. aandacht, de Nederlandse gemeenschap was niet meer bereid om meer geld aan defensie te betalen. Ja. Omdat, er gebeurt toch niks. En het is allemaal te ver van mijn bedshow. Ja. Juist. Terwijl- Wij voelden ons allemaal veilig. In een veilige bubbel. En opeens kwam de Oekraïne en opeens werd er de schreeuw van waar is ons leger? Ja, waar is ons leger? Rusland rammelt aan de poort en het blijkt dat de dingen toch wat minder veranderd zijn dan sommige mensen dachten. Ja, en als je dan denkt van we hebben ons leger nog steeds, alleen we willen voor een dubbeltje op de eerste rang zitten. Ja, dan is dat leger niet meer daar waar je denkt dat het is. En gelukkig hebben we nu weer, is die bewustwording dan gekomen. Er komt meer geld. Ik ben geen actief diener meer, maar ik denk dat Wil daar iets meer over kan vertellen. Omdat hij nu de gevolgen van die financiële injectie aan de lijve ondervindt. Ja, misschien is dat een goede gelegenheid om even inderdaad naar de buurman over te stappen. Kun je daar kort op reageren? Nou ja, ik actief sluit me nu, inderdaad wel aan bij Martin inderdaad. Op dit moment zie je en merk je ook in alles dat wij als actieve militairen ook wel echt wel zien dat er meer geld is en dat er ook veel meer geïnvesteerd wordt. Dat is natuurlijk altijd goed. Alleen op dit moment hebben we het probleem natuurlijk wel zo. We hebben zodanig hard gesneden vanaf 2011, met name 2011, dat we nu ook het probleem hebben om weer personeel te werven. Ja. Want de werkgevers buiten ons als Defensie, die zijn natuurlijk in die jaren dat er gesneden werd aanlokkelijker en aantrekkelijker dan dat wij nu zijn. Dus Ja, het was een hele tijd lang niet relevant. ja, precies. Ja. En dat is datgene waar je nu weer een inaanslag als Defensie moet gaan doen om weer een aantrekkelijke werkgever te zijn. Ja. En daar zijn ze hard mee op weg. En dat laten ze ook aan alles blijken. Alleen ja, voordat ook een militair bij ons daadwerkelijk naast mij of achter mij staat, Weer ingezet dat kan duurt wel worden. even. Ja. Ja, dat die ingezet kan worden. Dat duurt natuurlijk 2 jaar. Ik werk op DGOC, Defensie Grondgebonden Luchtverdedigingscommando. En in Venray. En wij hebben een enorme boost gehad qua geldstroom. En ook dat wij ook mensen mogen aannemen. En er komt ook echt, aankomend jaar gebeurt er heel veel bij ons. Alleen ja, het personeel, ja, dat is wel een uitdaging. En met de materialen, want er is ook overal materiaaltekort. Dat heb je ook niet heel snel weer voorradig. Nee, maar dat weten we ook. We weten ook dat materialen aankopen, en zeker als je dan kijkt naar luchtverdedigingssystemen, ja, dat ligt niet eventjes ergens bij de Albert Heijn op de Nee, soms wordt er politiek makkelijker over gepraat dan het in de praktijk te realiseren is. Ja. Dus we weten dat dat er wel aankomt. En nou ja, daar stellen we onze blik ook op. Het komt er, het is beloofd. We zien het ook dat het gaat gebeuren met stappen die men ook laat zien. Ja. Alleen ja, we moeten geduld hebben. Zien jullie gewoon groei in de animo om aan te sluiten? Als persoon binnen Defensie. Ik persoonlijk niet. Ik zie hem op dit moment niet. En persoonlijk ben ik meer bezig om mijn personeel wat ik al heb aan boord te houden. Dat is ook vaak nog vind een uitdaging. Dat vind ik nog veel belangrijker. Ja. Want we hebben goed personeel. Alleen we moeten niet vergeten ook die te belonen en mee te nemen in de zaken die daarbij horen. Oké, nou, het belangrijk onderwerp. Toch even terug naar de Veteranendag, als je het niet erg vindt. Helemaal goed. We zijn toch een beetje gebonden aan de tijd. Er zit een organisatie van de Veteranendag. Ja, Onlangs is die weer gehouden. Kun je daar iets meer over vertellen? Het is een belangrijke dag. het is een belangrijke dag. Het is een provinciale Limburgse Veteranendag en de Euroregio, zoals wij dat dan ook noemen. Want natuurlijk wonen er ook heel veel Limburgers net over de grens in België en in Duitsland. Want je hebt een landelijke Veteranendag en een Limburg. En de Limburgse Veteranendag. En die proberen wij proberen alle veteranen bij elkaar te krijgen in een gezellige herdenking. Of een herdenking voor de kameraden, zeg maar, die gevallen zijn in uitoefening van hun taak. En daarnaast proberen we daarna een gezellige samenzijn te organiseren met een lekkere reismaaltijd. En wij hebben daar natuurlijk ook friet en frikandel aan toegevoegd. Want ook wij willen de jonge veteraan juist hebben. De oudere veteraan die weten ons te vinden. Wij organiseren al sinds 2003. Organiseren wij al een provinciale Limburgse Veteranendag.
En wij willen de jonge veteranen binnenhalen. Want ook dat is een veteraan. En daarvoor doen wij heel veel moeite om die betrokken te maken daarbij. De indeling is een beetje veranderd in de opzet. Hè? Sinds een tijdje. Mede ook om de mensen van Roermond die niet in het leger zitten of gereerd zijn daarbij te betrekken. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, wij hebben eigenlijk... voorin had je de herdenking, een parade en dan gingen we gezellig bij elkaar zitten en dan gingen we een reismaaltijd eten. Nou, nu hebben wij activiteiten. Activiteiten als een kinderplein, het hele militaire deel, maar ook het verleden. Hè? We hebben een reenactment groep, we hebben een hondendemo van de veteranen Stijn die dat dan voor ons mee organiseren. Op die manier proberen wij de jonge veteraan te binden, maar ook eigenlijk burgers vanuit Roermond en omstreken ook te laten zien van ook jullie zijn welkom, ook jullie zijn hierbij betrokken. Want wij als veteraan hebben die verbinding met de burgers juist nodig. Ja. En zoals net ook al aangegeven is, het is niet meer ver. Nee, dat klopt. Het staat... Wat wij vooral proberen te bereiken, is die bewustwording ook bij de bevolking, niet alleen van Roermond, maar ook van Limburg. Je hoort vaak van veteranen dat de veteraan zich niet gewaardeerd voelt. En daarom hebben wij een aantal jaar geleden als nieuw bestuur gezegd van nou, misschien moeten we toch iets andere kant op even met de Veteranendag, Limburgs Veteranendag. De Limburgs Veteranendag is geen herdenking. De Limburgs Veteranendag is een viering. Ja, dat klinkt voor sommige mensen ook vreemd in de oren, maar er is bewust voor gekozen. Dat is bewust voor gekozen. Waarom? Juist om die verbinding met de burgerbevolking te krijgen. Ja. Juist om de inwoners van Limburg, want die kunnen als geen ander hun waardering aan die veteraan laten zien. Hè. De vaak voor de klacht is van de veteraan, ik voel me niet gewaardeerd. En wat gebeurde natuurlijk in het verleden? Ja, we gingen bij elkaar zitten als veteranen en we vonden elkaar allemaal zo geweldig. Ja, dan geef je ook niet de mensen de gelegenheid om jou te kunnen waarderen. Ja, ik wil eens even onderbreken, maar die nieuwe opzet, en we moeten een beetje afronden met de tijd ondertussen. Die nieuwe opzet en die doelstelling, is daar al wat van te merken? Dat je zegt, nou we hebben andere interactie, andere mensen komen er naartoe. Kun je daar nog kort wat over zeggen? Vorig jaar begonnen met die nieuwe opzet. En vorig jaar was het natuurlijk een proefmodel. Nou, dit jaar hebben we daar echt wel veel meer mensen ook gezien die kwamen kijken, die de stands bezochten en die ook eventjes echt geïnteresseerd daarin zijn. En dat is wel, er is een verandering gaande en dat zien we ook. En daarom wil ik ook al nu al zeggen, volgend jaar 15 juni 2024, dan hebben we weer hier in Roermond, organiseren we wederom. En wederom gaan we met diezelfde opzet door om daar te groeien. Ja. Te groeien naar een evenement. En daar kunnen we jullie goed bij gebruiken. Ja, hè? Om ons onder de aandacht te brengen. Ja, zeker. Van de inwoners van Roermond in dit geval. Want dat is denk ik jullie doel. Ja, absoluut. Dat is ook grotendeels ons doelgebied natuurlijk. Maar wel breder. Ja, dus in aanloop na die Limburgs Veteranendag hoop ik dat jullie misschien bereid zijn om ook nog wat aandacht aan te besteden. Nou, graag. Zeg het, kom langs en neem nog wat loslopende veteranen mee. U bent van harte welkom bij de studio. Ja, graag gedaan. En jullie bedankt voor de mogelijkheid. Oké, dankjewel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.